Wat leuk dat je kijkt naar deze aflevering van Jessica leest voor. En in deze aflevering ga ik dit boek voorlezen. Ik wil een cowboymeisje zijn. Nou, dat zou ik dus zelf ook wel willen. Het past heel erg bij mij. Ze hebben zelfs wolken in de vorm van cactussen. En als je daarboven kijkt, allemaal cactussen staan. Ik zou ook wel een cowboymeisje willen zijn. Het lijkt me heel leuk een paard te hebben en elke dag een hoed op en cowboylaarzen aan. Het boek is geschreven door Tony Ross en Jean Willis. Voordat ik ga voorlezen, doen jullie vast een duimpje omhoog. En vergeet niet te abonneren op mijn kanaal. En laat in de comments weten welk boek jij eigenlijk leuk vindt als ik die de volgende keer ga voorlezen. Nu in ieder geval, ik wil een cowboymeisje zijn. Ik wil geen braaf meisje zijn. Nee, dat is ook helemaal niet leuk, een braaf meisje zijn. Brave meisjes hebben een saai leven. Stil binnenspelen kan ik niet. Ik hou van zon en regen. Ik wil geen meisje zijn dat altijd netjes doet. Ik wil een cowboymeisje zijn. Papa, vind je het goed? Ik wil niet naar school toe gaan en saai leren in een klas. Ik wil ook geen meisje zijn dat houdt van schone was. Ik wil achter wilde paarden aan en werpen met een touw. Ik wil een cowboymeisje zijn en doen waar ik van hou. Ik wil zwerven over de prairie, 's nachts slapen onder de maan. Gewoon een cowboymeisje zijn. Ik wil weg hier gauw vandaan. Ik drijf mijn vee bijeen en luister naar elk dier. Ik zie jonge wolfjes spelen in het gras bij de rivier. Zijn het echt jonge wolfjes? Nee, hè? Het zijn hondjes. Volgens mij zijn het zwerfhondjes en poesjes. Ik kijk liever naar de sterren dan naar een grote stad. Ik wil een cowboymeisje zijn. Papa, hoe vind je dat? Op een heel oud sloopterrein woont een zwerfhond in de derrie. Als ik mijn ogen stevig dichtknijp, is het net mijn bonte merrie. Zo zien indianenpaarden er een beetje uit, hè? Met van die vlekken. Ik draag mijn glimmende laarzen met sporen en op mijn hoofd een cowboyhoed. Ik vertrek naar het Wilde Westen. Vandaag ga ik weg. Voorgoed. De stad is veel te klein voor mij. Ik ga nu naar mijn paard en vee. Papa, ik word een cowboymeisje. Fantastisch. Waarom ga je ook niet mee? Nou, volgens mij wil papa dat wel. Kijk, zijn stropdas vliegt in de lucht. En hij heeft ook cowboykleren aangetrokken. En weet je wat cowboys ook vaak doen? Bij het kampvuur spelen ze gitaar. Nou, dan ga ik een liedje voor jullie spelen. Laatst een meisje loos. Ja, als dat meisje natuurlijk naar Texas verdwijnt, dan is ze ook loos. Ik vind het heel leuk als je onder in de comments achterlaat weten welk boek jij wilt dat ik de volgende keer ga voorlezen. Of misschien wel welk liedje ik moet gaan oefenen, want ik moet nog heel veel oefenen. Tot de volgende keer!